Dit op YouTube. Je komt misschien wel op YouTube, ja. Bist er er klaar voor? Want YouTube is chilltje. Maar de leukste, grappigste en spannendste zul de geekal. Boer zo water. Ja, wat gaan we nog meer doen? Aboe. We hebben een boekje pakt. Maar dat mij net erop tonken. Nee, dat mij net zijn dronken. Hier, ridder. Daar, ridder. Oh. Hast u van de morgen op het wat west? Sure, zag het goed zijn best dingen. Nog die poortjes. Lukt dat wel, Yara? Hallo. Oliebal. Zijn zaken oliebaltje die? En ik kan nog meer. Oh, mijn zin, jongens, zo cool. Dat is niet goed, man. Nee, Nee, tante, tot net cool. kies maar een beetje. Had ze je net een beetje? Jawel.